Ik wil het even met hem hebben over de oranjekoeken. Is dat een streekproduct of niet? Je zou het haast zeggen, want dan kun je hem alleen maar in Friesland krijgen. Maar ja, is het daar toch dan een streekproduct? Ik weet het niet. Lekker is je vaak wel en mooi ik. En het komt omdat al die bakkers vaak hun eigen recept en hun eigen manier van opmaken hebben. Maar ja, de bakkers die houden ermee op en daardoor verdwijnt ik een heel verskaat aan al die verschillende soorten oranjekoeken. Misschien wel op de valreep van een voorbijgaand T-trek maakt het fotograaf Trientje Nauta al je foto's van de oranjekoeken die het nou nog maken worden. Weer van de ideeën, daar al lang over nooit in binnen. En op een gegeven moment zie ik een goede vriendin van mij, Marijke van Ruiten. Ik zit nu bij haar thuis te praten over de Friese identiteit. En toen kwamen we op het absurde idee om van elke Friese bakker zien of haar oranjekoek te fotograferen. En dan mooi richten op het visuele. Goedemorgen. Ik kom van de oranjekoek. Prima. Aaltje. Inge, Aaltje. Nou, kom maar verder. Goeiedag. Nico. Inge. Nico, goeie. Het is net voor de wedstrijd, heb ik begrepen. Nee, Maar nee. bij spuitjes zaten we ze altijd op spuitjes. Ja, spuitjes ik ze nou haast op. Ja. Maar slagroom gaat wat harder, dat zie je wel. Ja, precies. Dus dat betreft dan economisch jongen, dat Ja. wat makkelijk. Ja. Ik ken altijd eigenlijk beginnen aan een opspuit van een rijkoek die hem opspuiten. Ja. En dat is ik wel wat aardig natuurlijk. Dus krijg je een handtekening die je erop zet. Hè? Zeker, ja. Ja. Ieder dorp heeft zijn eigen oranjekoek. En dan denk ik van, de meesten uit dat dorp zijn de fans van die oranjekoek. Ja. Je wennen een beetje aan de smaak Ja, van de precies. oranjekoek. Ja, En ja. dat maakt het natuurlijk wel leuk natuurlijk. Hè? Want daarom is het denk ik de competitie van bakkers onder elkaar. Ik net zo heel erg grut Nee, meer dan precies. dat wel Ja. West heeft. Maar dit project richten wij dus echt op het visuele aspect. Het gaat dus echt om de boetenkant. Ja. Want het is gewoon prachtig. En Ja. het is echt wel... Ja, ik denk net dat volle mensen er op zo'n manier naar sjuggen zijn Nee, voor de nee, pracht. nee, Mensen hier niet die toes en dan snel op. Een hupsakken. Helemaal gelijk. Ja. Vind je het jammer dat we helemaal geen aandacht aan de smaak besteden? Ja, nou, op zich is dat wel jammer natuurlijk. Want ja, ik denk dat je wil als bakkers zijn de mooiste en de lekkerste oranjekoek Ja. maakt. Hè? Maar de smaak blijft het langst hangen bij de Ja. meesten. Ja. Net wat ze zeggen. Hè? Nee. Wij doen wat anis in en een beetje snippers in. En Ja. daar komt de naam eigenlijk bij, hè? Die oranje snippers. Wij maken een oranjekoek van je. Wat zeg je hem daar mooi? Nou, we hadden het busje hier voorstellen. Daar hebben we een studio ingebouwd. Uiteindelijk wordt het een boek, een soort van encyclopedie van de oranjekoek. Waarbij elke Friese bakker zijn oranjekoek in zit. En het Fries Museum heeft ook interesse misschien om een aantal foto's in hun collectie op te nemen. Dat boek is gewoon, dat is het belangrijkste. Dat is echt het document. Ja. Monument. Ja, het monument. Ja. Ja. Ja, wat zie je hier is misschien 30% van de bakkers die ik nou fotografeerd heb, is al ophouden. Ja. En dan als de bakker ophoudt, steekt ik zijn oranjekoek uit. Ja. En die zit nou nog in het boek. En ja, dan misschien zie je hier misschien wel de helft van een oranjekoek van Albert Heijn of in de supermarkt. Nou ja, Ja. dat is een soort, dat is geen eerbetoon onder de oranjekoek, vind ik. Nee. Dat is, Ik ja, dat denk- vind ik al wel een beetje spietig om te zien, ja, dat. Ja, maar Ja, dan die wordt het manier, eenheidsworst. En Ja, dat het wordt is nog fabriekskoek. duidelijk Ja, gewoon ja. tonen dat nou Ja. nog net zo is. Ja. Hè? En succes! Ja, dat is wel. Super scherp. Inge studeert aan de fotoacademie en ze helpt me met alles. En dat is heel fijn. Dit vind ik meer een kunstproject. Dat je het is natuurlijk fotografie. Fotografisch is het één keer interessant, maar de volgende foto's met fotografisch net meer interessant. Maar waar zit dan de creativiteit in? In het concept. Ik vind in dit project is het concept gewoon heel belangrijk. Ik wil echt, ik streef echt naar compleetheid. En dat je echt van elke Friese bakker, dat elke bakker mooi doet en dat je echt een compleet document hebt van wat de Friese oranjekoek op dit moment is. Nou, prachtig. Ziet er mooi uit. Dat dacht ik. Ja, een kroontje.
Ja, wees. Het boordje, had dat ook een speciale betekenis? Nou, ik vind het altijd wel mooi, een boordje erop. Dit is echt een Fries product, nou. En dit is een scootje. Dus, ja. Dit recept dat is al zo oud. Het is spaakjes hier in Trijnveer begonnen. Ah ja. En er zullen nog eens een keer aanpassingen in West hebben, maar de laatste 20 hier sowieso net. Succes ermee. Dank u wel. Is het nou een vak? Het is vaak al een afwijking, hoe ze het ik maar zeggen. Ja, Maar dat is puisje voor je. het is wel echt een vak, denk ik. Ja? Maar het is wel heel goed te leren. Wat is het regen ervan? Nou, ik denk, ja, wat is het regen ervan? De variatie erin horen. Wat nou? Ja, een stukje soekenbal. Dat heb ik vorige week bij de bakker gekregen. Nou, we eten het zo vol van Nee, die. hè, als je een 4 bakkers fotografeert, dan heeft het 10 koeken. Nou ja, daar kiest net alles van prouwen. Dat lukt niet. En Joop? Ik eet altijd een heel soort, 12.000 per dag. Ja, toch? Denk ik heel. Kijk. Ja, zeker. Maar het boel een beetje in stand houden. Nou, schön. En dit is die grote steek. Ja, dat ben ik van die denk ik, dat probeer je komt dat zien en dan denk je eerst van, oh, die ben wel groot, hè? Ja. Maar, ach, nou probeer je. En dan zei mijn vrouw, ja, best een wezen. Dat hoeven ze niet. Maar, nou, dat gaat hartstikke nou leuk. Maar hoe zit het nou? Maakt je me echt al jaren hetzelfde? Wij hebben wel proberen om het wat oors te bezieken, maar nou, dat doen we dan een jaar hier. Ja. Maar dan weer het voortwerk gebeurt, want nee, wij nou dat oude model, want dat toont veel mooier, veel leuker. En dat zit ik beter in de vingers. Ik had wel eens met de EMT doen. Ja? Uit Oostpatsje, uit de grap. En Hoe zie je dat eruit? ja, dat zeg ik nog wel aardig goed. Het zijn hartstikke ornamenten, hè, dat je het zou zeggen. En ik vind het heel mooi, hè. Dus zien oranjekoek, hij krijgt haast tegeltjes. Je krijgt een mooi tegeltableau, wat je... Ja, er zit een soort Frieske decoratie zit erin. Ik vind het echt prachtig om te zien. Hey, hoi. Elke dag hebben we wel een stuk of 10 oranjekoeken oer. En die delen we uit. Een organisatie zich inzetten van een goed doel. Op een boek.